Financiën werken aan structurele oplossing betalingsachterstand. De Islamitische Ontwikkelingsbank leent Suriname $60 miljoen voor gezondheidszorg. En kinderen van geschoolde krachten moeten overal in CARICOM gefaciliteerd worden. Goedenavond dames en heren, dit is het journaal op donderdag 6 februari. Het ministerie van Financiën werkt aan een structurele oplossing om de achterstand van overheidsbetalingen terug te dringen. Dit zegt minister Andoyo Rusland van Financiën. De nieuwe structuur die we hebben ingebouwd, het nieuwe systeem van het bewaken van betalingen dat we hebben ingebouwd, dat haar vruchten zal afwerpen. Wat houdt dat allemaal in? Kijk, het gaat om bewaking. Als je weet dat er terugkerende betalingen zijn op bepaalde momenten en hetzelfde probleem doet zich elke keer weer voor, dan moet je daarvoor een blauwdruk zien te vinden om de controle mogelijk te maken en om te voorkomen dat zaken op de helling geraken en dat zaken toch wel tijdig worden uitgevoerd. Volgens de financiële bewindsman moet de overheid een oplossing weten te vinden. Op de vraag of er ook niet gewerkt moet worden aan een nieuwe wetgeving, zegt Rusland het volgende. Het is onderdeel van het geheel. Daar zijn we hard bezig aan te trekken om moeilijke momenten, excessen, tot het minimale te beperken. Hoe lang zal dat duren? We zijn er mee bezig. Het is aanstaande. Het zal niet lang duren. Het mag niet lang duren. Op zondag 2 februari heeft de Raad van Bestuur van de Islamitische Ontwikkelingsbank, ISDB, een lening van $60 miljoen goedgekeurd voor de gezondheidssector in Suriname. Dat bedrag maakt deel uit van ruim $705 miljoen. De nieuwe financiering is gericht op infrastructuur en menselijke ontwikkeling in de lidstaten en de onderwijssector in moslimgemeenschappen in non-lidstaten van de ISDB. Dat staat in een persbericht van de bank. Voor menselijke ontwikkeling heeft de Raad van Bestuur bijna $73 miljoen goedgekeurd, waarvan $60 miljoen voor de versterking van het project Versterking Gezondheidssysteem in Suriname. Het is de grootste lening die Suriname heeft ontvangen van de ISDB sinds de toetreding tot de bank. Suriname en de ISDB zijn onlangs een interim lidstaat partnerschapsstrategie aangegaan, hetgeen een belangrijke verschuiving markeert in de richting van de consolidatie van de banden tussen Suriname en de ISDB sinds ons land in 1997 tot de bank toetrad. Als aanvulling op de $60 miljoen zal de ISDB onder de interim MCPS met Suriname ondersteuning bieden op 4 belangrijke gebieden. Dit zijn namelijk diensten van de gezondheidszorg, de ontwikkeling van vaardigheden, beroepsopleiding en zeevervoer, de rehabilitatie en uitbreiding van de zeehaven van Nieuwekerk door het baggeren en de bouw van opslagfaciliteiten en institutionele capaciteitsopbouw, waaronder ook cyberveiligheid hoort bij de verbetering van het zeevervoer. Door nalatigheid van verkavelaars heeft het Centraal Bureau voor Burgerzaken, CBB, nu een grote achterstand bij het plaatsen van straatnaamborden. De verkavelaars zijn degene die ervoor moeten zorgen dat alle straten in hun projecten voorzien zijn van een straatnaambord. Nu zij dat niet of onvoldoende doen, moet CBB de namen plaatsen aangezien de naamgeving en het plaatsen van de borden onder coördinatie van het bureau geschiet. Want u weet, vaak genoeg is het namelijk zo dat de verkavelaars hun verkavelingsproject hebben aangevraagd en goedgekeurd hebben gekregen, maar eigenlijk geen voorstellen hebben gedaan voor het benoemen van die straten. Moet jij dat zelf doen? In principe zouden ze dat zelf moeten doen. Dat zou voor veel gemak zorgen. Ja. Want als je het zou laten aan de bewoners, als je een verkavelingsproject hebt, dan is het meestal onbewoond, snap je? En dan liggen de straten dan eigenlijk bloot, zonder naam. En wanneer mondjesmaat mensen daar zich komen huisvesten en dergelijke, dan ga je het probleem al eigenlijk hebben, toch? Gaat het probleem eigenlijk daar beginnen.
dat mensen zeggen van ja, in deze straat heb ik nog geen straat, dus we zouden moeten voorzien van een straat aan. Voor Sahari zou het een stuk makkelijker zijn als verkavelaars na goedkeuring van hun projecten het verzoek voor het plaatsen van straatnaamborden direct indienen. Eigenlijk het proces, dan zeg ik, snel kunnen starten toch. Maar nu is het, als bijvoorbeeld, ik geef een voorbeeld, als een project bestaat uit 10 straten, dan kan je je voorstellen dat, dan zeg ik, er 10 verzoeken binnenkomen. Snap je? Want dan is bijvoorbeeld straat 1 bewoonde 2 mensen, en na 2 jaren straat 2 door 3, en dan snap je, dat zo heb je verspreid een aantal verzoeken, terwijl het gaat om 1 project. Was het eigenlijk helemaal in het begin zo dat de verkavelaar zelf ja, het verzoek heeft, dan is het eigenlijk alle 3 straten in 1 ja, voorzien van straatnaamborden. Snap je? En dat zou zeker voor een stukje gemak zorgen. De wet straatnaamborden geeft aan dat een ieder een voorstel mag indienen voor het plaatsen van straatnaamborden. In het afgelopen jaar zijn er 76 vergaderingen uitgeschreven door de Nationale Assemblée, waarvan 18 niet zijn doorgegaan vanwege gebrek aan quorum of verdaging van die bewuste vergadering. Het quorumaspect zal in de coalitietop besproken moeten worden, heeft de DNA-voorzitter Jennifer Simons aangegeven. Verschillende parlementariërs keuren het fenomeen quorum af. Ik heb wel begrepen dus dat de voorzitter gezegd heeft dat ze in feite die vergaderingen voor zeker wat deze man betreft niet gaat uitschrijven totdat er in coalitieverband goed gesproken is hierover. Dus we kijken uit naar die meeting. Maar ik vind het heel jammer. We hebben de 3 keren dus is deze vooral de huishoudelijke vergadering afgeblazen vanwege quorumgebrek. En je weet hoeveel kosten hiermee gemoeid gaan. En ja, ik maak ook deel uit van het parlement en dan kom je uiteindelijk en dan is er geen quorum. Ik vind het heel jammer. Gebrek aan quorum ligt aan de megacombinatie zelf. Want als zou je bij wijze van spreken een beschuldigende vinger willen wijzen naar de partij Alouhoer en die in haar totale, hoeveelheid van 6 leden aftrekken van het totaal, heb je dan nog 28 leden. Als zou je de A-combinatie dan nog ook wel eens af en toe aftrekken, want die is altijd present. Dan nog zou je in een situatie komen dat je de meerderheid zou hebben om een vergadering te openen. Je hebt 26 leden daarvoor nodig. Blijkt steeds dat zelf leden van de megacombinatie CQ de NDP laat komen, niet komen, te druk hebben met allerlei andere prolaria. Met als gevolg dat de vergadering geen voortgang vindt. Ik vind het eigenlijk een beetje omdat het de megacombinatie zelf is die vaak afwezig is. Ik ben er wel. De vraag is alleen, wat is de reden waarom de vergadering geen voortgang kunnen vinden? Is het een politieke sanctie? Of is het gewoon lamlendigheid? Of is het een lavering tussen beiden? Ik weet dat niet. U zult mij niet horen zeggen dat het niet erg is dat de vergaderingen dat de huishoudelijke vergaderingen niet door zijn gegaan. Maar dat betekent geen stilstand voor de Nationale Assemblée. En natuurlijk hebben wij ook gezegd van, het wordt wel tijd dat binnen de top van de politieke partijen dit aan de orde komt. En niemand moet de vinger wijzen naar de NDP. De NDP heeft 18 leden in de megacombinatie. De PALO heeft 2 leden. KTPU Nieuwestein heeft 2 leden. En NS heeft 2 leden. En laat gaat u maar onderzoeken wie er allemaal aanwezig zijn. Ik ga geen namen noemen. Nog niet. Ja, ik ga nog geen namen noemen. Ja. Maar als het wel zover moet zijn dat we namen gaan noemen, dan gaan we wel de namen noemen en publiceren. En niet gewoon de namen noemen, maar we gaan de presentielijsten publiceren. Wie er allemaal aanwezig zijn en wie er allemaal afwezig zijn. Ja, we zijn hier geplaatst namens het volk om te werken in het belang van het volk. En dan moeten wij onze taken en onze verantwoordelijkheden serieus opnemen. Het Constitutioneel Hof moet dit jaar nog een feit zijn. Dit zegt de voorzitter van de Commissie van Rapporteurs, Ricardo Panga. De commissie zal diverse deskundigen aanhoren om hun kanttekeningen mee te nemen. U moet weten dat er al, denk ik, 2 commissies van rapporteurs zijn geweest in het verleden. Ja, onder de vorige regeringen. Is er iets aanvang gemaakt met de behandeling van de toen ingediende
conceptwet constitutioneel hof. Nu is er een nieuwe ingediend door deze regering en dat is dus nu aan de orde. En op basis van ons werkplan denk ik dus dat wij reeds deze maand zullen starten met, zo niet in maart, zullen starten met de eerste groepen uitnodigen om hun visie kenbaar te maken over de inhoud van deze wet. En op basis daarvan kunnen wij dan de Nationale Assemblee rapporteren dat wij dus reeds genoegzaam hebben gedelibereerd over de inhoud van de wet en dat wij dus dan de Nationale Assemblee zullen vragen om het dan op agenda te brengen. Studenten van het NATIN hebben een betere aansluiting bij het Surinaams bedrijfsleven en de overheid. Zij zijn als eerste gecertificeerd met het Cisco Networking Academy Discovery Certificaat. 30 derde en vierde jaar studenten van de studierichting ICT kunnen na hun studie op het Natuurtechnisch Instituut beter aansluiting vinden in het bedrijfsleven of bij de overheid. ICT neemt een steeds belangrijke rol in de wereld. Met het CCNA Discovery Certificaat kan de student aantonen te beschikken over internationaal erkende en up-to-date zijnde kwalificaties. Het houdt in dat de studenten kunnen aantonen dat zij bekwaam zijn in het aanleggen van netwerken en het onderhouden hiervan. Verder zijn ze in staat om netwerkstoringen op te sporen en op te lossen. Tot zover het Nationaal Nieuws. Goedenavond.